spelen met Beren, spelen met Boos. Maar je hebt ook een jarige dame in het midden, die gisteren 70 is geworden. Hoe is ze? Ja, hoe is ze? Jo, kom eens even naar voren, joh. Kom eens even hier naar voren, kom eens hier staan, want dan zijn die jarigen, dan zingen we... Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria. Omdat zich jarig is, mag Steve vandaag bij ons het spel spelen voor de dames. Dus ze zoeken van nog in het patentenman de Navio aan het bier wil drinken. Weer van de Mansli van de Lapegoes is het patentmentje om te zoeken. Meestal zou ik zeggen rechtstroep, maar ik weet het er nog eens in. Ik weet het niet, ja. Ja, de Lapegoes maakt de buurtvrie voor jou en een weer van de Mansli. Achterin zit je in de andere. Ja, goed gebeurd. Zeker, dat is er wel. Nou, mooi. Misschien even tussendoor om even te vertellen voor welke beker we spelen. We hebben hem diefstalproef hebben we hem opgebogen. Omdat er soms zaterdag manieren zijn die maken een spelletje van om overal bekers te klauwen. Ik weet niet welke zaterdag manier dat is. Maar daarboven hangt hij, onze beroemde wisselende vis. Ze weeft aan die ballon. En we hoeven straks die ballon naar kapot te schieten. En de beker komt omlaag. De studies aan de harmonie die het klopt heeft om de ballon over te spelen, is er een extra punt om de beker te winnen. Dat komt op. Ja, zo. Dat heeft hij er al op aan. Kan die eens even die trompet afpakken, die, want de wies heeft nog een schortaak. Die, kom maar hier, die gaan we. Ja. Allee, wat voor dat doen? Hop. Even kijken. Ik heb de thermometer steeds al klaar. Kijk, daar stond zitten van erop. De timer steeds op nul. Je pakt ze hem dadelijk klaar. Dan zet ze hem ganz licht, dan nemen ze een uitje en dan zet ze hem terug. En dat type wat dan daar staat, daar noteren we. Yes? Jo, doe ik dus in de tussentijd van onze Roy een riem omgebouwd. En de riem is mede mogelijk gemaakt door Sexual Pussycat op de Rijkswijk. Er zitten normaal andere T-stukken op, maar die hebben we even vervangen. Daar hebben we een teuken voor aangemaakt, ook even met de met. Ja, doe ik dus een heusje aan die teuken. En Roy, misschien kun je nog eens even laten zien dadelijk vanuit de heupjes wat de bedoeling is met Jo gaat doen. Dan ga je hier naar binnen en ben ik weg bij je bier. Zo. Dus Roy, daar ligt dan even een geweldig knuipje in dat teuken. En in de tussentijd. Jo, heb ze net gezien wat de bedoeling is? Jo, het is een kwestie van neem het hang, laat het bengelen en in een mondje hengelen. Dus dan moet hem swingelen, bengelen en dan wordt hij in de mond, dan wordt op. Met de handjes op de rug. Yes. We beginnen met het uitje. Vertel af van 5. Ho. Notaris advocaat. Oh, hier staat hij. Ja. Advocaat. Dat iedereen even ziet dat alles eerlijk gebeurt. Dan hebben we 5, 4, 3, 2, 1, go! De techniek zit niet in de mond, de techniek zit in de heupen. Nou, 5, 4, 3, 2, 1. Hoppa, kom maar joh. Hoppa, weesje in de mond. Ja. Kom maar joh, met die heupjes. Oh!
22 aan 14, 36 seconden in totaal voor Eenigoeze. Ja, ik hoor hier van jou commentaar, vieze woers. Ja, dat kan wel eens. Dan moest ze niet hier zitten. Dat is ze niet gewend. Jongens, hier staat nog een klapper met papier. Maar dat vind ik goed, geweldig. Maar een groot applaus met de Lampengoes en Eenigoeze.